Onder het motto Together One World stuurt stichting Global Exploration Limburgse jongeren de wereld in om kennis te maken met andere culturen en om ter plekke een steentje bij te dragen. Een van de bestemmingen dit jaar was India. De warme, chaotische straten van de hoofdstad New Delhi vormen voor de Limburgse jongeren de eerste kennismaking met India. Niets in het straatbeeld verraadt dat er maar een eindje verderop een trieste werkelijkheid schuilgaat. Die van de inwoners van het lepradorp The Village of Hope. Zij leven als uitgestotenen van de maatschappij. Wendy Andrews is manager in The Village of Hope en werkt al enkele jaren samen met Global Exploration. The Dutch students are very well known in the Village of Hope as the white face, the red t-shirts and the people who actually come here to make a difference. De verwachtingen zijn hoog gespannen en de Limburgers worden meteen in het diepe gegooid. We zijn verband aan het knippen en watjes aan het rollen voor het verbinden en het schoonmaken van de wonden van lepra-patiënten. Als gevolg van hun ziekte hebben veel mensen last van ernstige verminkingen. Dat is even schrikken, toch? Nee, niet geschrokken. Nee, ik vond het zelf wel erg interessant. Maar wat ik echt heel bijzonder vond, was dat de lepra-patiënten het ons gewoon toevertrouwden om hun wonden te verzorgen. Want we zijn wel gewoon allemaal jonge studenten die hier geen ervaring in hebben. Ja. Natuurlijk hebben de Limburgers ook aan de jongere inwoners van The Village of Hope gedacht. Wat kun je zoal doen met een wit t-shirt en gekleurde stiften? Josselien weet er wel raad mee. I made an example. You don't have to make exactly the same, but for just an ID, be creative and make whatever you like. Yes? De volgende dag staat er iets heel anders op het programma. Elk jaar maken Limburgse jongeren de straten van het dorp schoon die bezaaid liggen met vuilnis. Maar of dat nou echt helpt? The people in the street complaining. They are saying to us, you are come once a year and when you are gone, all dirt is staying in the street. So now you have taken our job to clean your own village. Ja? Samen schoonmaken, dat is het idee. Goed beschermd tegen schadelijke bacteriën ruimen de Limburgers en de Indiërs het vele afval op dat overal in het dorp te vinden is. Ik valt de stank wel redelijk mee, dus dat is redelijk doen. Af en toe dan moet je even inhouden. Het opruimen is voor sommigen echt geen pretje. Ja, bah. Ja, het was gewoon... Ja, het stonk gewoon echt... Het stonk gewoon echt verschrikkelijk. Maar het was wel heel goed dat we het deden. Want ik merkte dat de studenten van het computercentrum, die hielpen met ons mee. We vroegen aan mensen op straat, help ons, doe met ons mee. Zorg dat we samen het dorp schoon krijgen. En ik heb begrepen dat het afgelopen jaren dat niet het geval was, dat ze ons niet hielpen. En dit jaar wel. Dus je ziet, het moet in kleine stapjes, maar uiteindelijk komen we er. In het tentje slapen, vroeg naar bed en vroeg uit de veren. Ook dat hoort bij het reizen met Global Exploration. Maar dit is natuurlijk niet zomaar een kampeerplaats. De Limburgse jongeren hebben hun tentenkampen opgeslagen bij het klooster van Spietoek. Want een reis door dit land is niet compleet zonder een duik in het spirituele leven van de boeddhisten. Te beginnen met een uitgebreide ceremonie. De Limburgers bezoeken de monniken op een wel heel bijzonder moment.
Dit 5-jarig jongetje wordt gezien als de reïncarnatie van Rinpoche Bakula, een van de bekendste lama's uit Ladakh. Vandaag staat hij in het middelpunt van de feestelijkheden. Reïncarnatie is hier ontzettend belangrijk en het is gewoon echt een heel hoog iets voor hun. Maar of ik erin geloof, dat is een klein beetje dubbel. Aan de ene kant is het wel heel bijzonder als je het mag meemaken, maar aan de andere kant is het een beetje onwerkelijk. Speciaal voor de Limburgers wordt er een traditionele dans opgevoerd. En wie dacht dat hij eventjes lekker achterover kon leunen, die heeft pech. Iedereen moet meedoen. Voor de Limburgers is zo'n ceremonie wel even wennen. Het was een beetje langdradig, maar dat vond ik niet zo erg, want ik had het nog nooit gezien. Dus ja, was wel cool. Ja, het was echt vet met al die dansers en zo. Ik vond, alleen op een gegeven moment had ik echt zoiets, gaan ze nog een keer dansen? Want het waren iedere keer dezelfde mensen, maar het was wel vet. Om 6:30 ochtends wordt er samen met de kleine monniken gemediteerd. De meeste van hen zijn nog piepjong en dat is voor ons Westerlingen natuurlijk best een beetje vreemd. Ze zijn er op vrij jonge leeftijd. Aan de ene kant vind ik het wel goed, want sommige ouders hebben gewoon niet het geld om voor hun kinderen te zorgen. En in het klooster wordt er voor ze verzorgd. Aan de andere kant vind ik het vrij jong, want ze hebben in principe niet de keus. Dus ze worden in principe gewoon gedwongen om monnik te worden en dat vind ik wel weer minder goed. Toch zijn de jonge monniken hier ook gewoon kinderen waar je een hoop lol mee kunt hebben. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it and you really want to show it. If you're happy and you know it, clap your hands. Dit is het Human Nut spel. In principe is de bedoeling dat we allemaal in een cirkel gaan staan en de handen naar voren doen. Dan met de ogen dicht gaan we allemaal kruis een andere hand pakken. En vervolgens gaan we dan kijken of we eruit kunnen komen. Op bezoek in een boeddhistisch klooster ontkom je niet aan het echte monnikenwerk. Het maken van een mandala. Mandala's staan symbool voor de vergankelijke natuur van alle dingen en dienen als hulpmiddel om te mediteren. Mandalen maken was erg leuk. Ik heb er echt van genoten. Je kon er echt van leren om goed te mediteren. Je moest echt concentratie hebben. Dus ja, daar was ik ook wel heel blij omdat ik dat heb mogen leren. Zou zo'n kennismaking met het boeddhisme de Limburgers nou echt veranderen? Monnik Tashi weet zeker van wel. One parent came to me and said, "Oh, what did you do with my daughter? She used to be restless at home. She used to yell. She used to scream in the room. She's always restless. She always has to do something when she's at home. But when she is back from explore trip, she was acting completely different. And I think everyone should be part of the global exploration and should make this trip. You can take this trip as one small part on your journey to life. Dit is de regio Ladakh in het noorden van India. Het gebied werd vorig jaar getroffen door zware overstromingen en de gevolgen van de ramp zijn nog overal zichtbaar. Frans Hulscher uit Baarlo was hier met Global Exploration op reis toen het noodweer losbarstte. Nu, een jaar later, keert hij terug naar de plek waar hij op het laatste nippertje wist te ontsnappen. We hoorden wat gegil, maar dachten dat dat een droom was. De ochtend toen we wakker werden, we gingen naar het vliegveld, het was donker, het was 4 uur 's nachts, dus er gebeurde eigenlijk, je zag niet wat er buiten aan de hand was. En we hoorden van de groepsleider dat de gidsen de weg aan het zoeken waren. Toen dachten we, het is niet helemaal goed. Terug op de plek des onheils, tussen het puin, proberen de Limburgse jongeren na te gaan wat er nou precies gebeurd is. Het water is zo naar beneden gekomen en is hier die kant op gegaan. Omdat het laag ligt. Tijdens een rondgang door het dorp raakt Frans in gesprek met enkele bewoners. You were sleeping when the flood is coming. Sleeping, then my house is shaking. Shaking. Yeah, then I have to go sleep. And almost
3 to 4 days we are not able to find the dead bodies of those people who had been dead. Yeah, and many vehicles had been there dumped in the river Intest. Every road to the village has been cut off, and all the telephonic conversation been cut out, and all over I think around more than 100 dead bodies. Voor de lokale bevolking zijn de gevolgen van de overstroming nog elke dag voelbaar. En nu pas dringt de omvang van de ramp ook echt tot Frans door en beseft hij hoeveel geluk hij heeft gehad. Only we have known about was some screaming from the city, but I've never mentioned that it was so heavy. Yeah. In less than a kilometer. Ja, het heeft twee kanten. Ik ben heel blij dat het geweest is, dat je veilig bent weggekomen, dat er met ons niks gebeurt. Aan de andere kant denk ik, ja, er waren hier zoveel mensen die van niks wisten en ineens gewoon in slaap en gewoon ineens gedood waren door het onbekende. Het bezoek aan Ladakh is voor Frans een enerverende gebeurtenis geweest. De schade is groter dan hij had gedacht. Toch gaat hij met goede moed weer terug naar Nederland. Ja, je merkt als je met de bevolking spreekt dat ze het heel moeilijk vinden om weer terug naar huis te gaan. Ook er zijn gewoon veel huizen niet meer. Het enige wat er nog ligt is een dik pak modder. Maar ik heb ook met een vrouw gesproken die voor een week weer begonnen is aan de opbouw van haar huis en was modder uit het huis aan het halen. Wat nou alleen nog maar zand was. En zij zag de toekomst positief tegemoet. En nou, ik hoop dat andere mensen dat ook zien. Ik hoorde ook dat veel mensen op een andere plek weer een thuis gevonden hebben. Ook nog mensen in tenten leven. Maar ja, ik denk dat de mensen langzaam ook weer in het dagelijks leven rollen. En weer een oude bestaan opbouwen.